dat dan ook? Wat door je al toe? Hoe is dat nou gevallen? Verdomme nog aan toe. Ja. Oh, fiet. IJzerwerk en dan komt dan ook wat, niet echt Tennessee gelaten of zo, maar die overgangsgebieden. Hoe noemde ik dat? Inheems. Ja. Kleine, dat waren voor mensen die wonen in de allemaal de grotere stukken. Ja, die zitten toch vooral de grote handelaren en vooral militairen. Nee, dat is niet helemaal waar. Hij is er toch wel. Ja, zie je zitten. Oh, kijk, mooi ja. Volgens mij een stuk van de rand gewoon. Ja. Dan goed dubbel gevouwen. Ja. Het is een goudschat uit het begin van de 5e eeuw, begraven kort na 411, dat weten we dankzij de munten. En het bijzondere is van deze goudschat dat die begraven is in de allerlaatste fase van het Romeinse Rijk, waarin de Romeinse keizer wanhopig probeert deze grenszone nog enigszins in de greep te houden. Tevergeefs uiteindelijk, maar het is dus een periode waarin de volle politieke militaire chaos. En daar is deze goudvondst eigenlijk de weerslag van. En verder is die goudvondst bijzonder omdat we voor het eerst in Nederland hier een combinatie hebben van gouden munten en kapotgeknipte stukken zilvervaatwerk. En die combinatie hadden we nog niet in Nederland. En dat is ook een crisisfenomeen. Want waarom knippen ze dat vaatwerk kapot? Dan moeten we zich hier voorstellen dat in deze fase het Romeinse gezag hier probeert te regeren, niet door een reeks forten te bouwen langs de Rijn, maar in het binnenland hier, waaronder hier in de Maasvallei in Limburg, die zetten daar Romeinse of Germaanse krijgergroepen neer, die daar namens de Romeinen proberen de grensverdediging op peil te houden. En die werden beloond met goud en zilver. En wij denken dus dat wat hier nu voor ons ligt, dat dat allemaal Romeinse objecten zijn die door de Romeinse overheid zijn geschonken aan Germaanse oorlogsleiders in onze kontrijen. En die verdeelden dat dan weer onder hun aanhang. Die hebben zelfs op een gegeven moment heel fraai zilveren vaatwerk verknipt om uit te kunnen delen. Bovenkant boven. Ah, ik ken je ook niet boven naar huis pakken.
Hoi.